Ja, dan is het verkiezingstijd en dan staat de krant staat helemaal vol, mutvol, met André Hazes en zijn Monique. Ja. En dan denk ik bij mezelf, kijk, ik heb de oude Hazes gekend. De echte André Hazes, die heb ik gekend. En dat was natuurlijk geen makkelijk mannetje. Nee, André was een moeilijke man. Had een beetje last met het leven en met het artiest zijn en met van alles en nog wat. En daar ging hij weer aan de drank en dan was hij weer weg bij zijn Rachel. Maar dat vonden wij niet erg toen. Dat was ook wel leuk en dat was ook wel aardig en sympathiek. Want dat was de artiest in Hazes die af en toe dan even een beetje rebels was. En dat vonden wij allemaal eigenlijk wel dik in orde. En we hielden van Hazes en houden nog altijd van hem. Maar wat doet de junior nou, de volkszanger junior? Waar is die nou in godsnaam mee bezig? Die wil graag die oude Hazes nadoen. Maar hey, dat gaat niet lukken. Dat gaat nooit lukken. Vergeet dat nou, dat hele idee. Probeer nou een beetje gewoon jezelf te zijn. Ga nou niet ook hetzelfde bier drinken als je vader. En ga niet ook je proberen zo te gedragen. Want al die acties van de laatste tijd, nou die werken gewoon alleen maar op de lachspieren. Ja, ja, ja. Ben jullie toch ook? Dat je denkt van, ja zeg, hou even op. Wanneer gaan we eens een keer volwassen doen? Dan ging hij weer achter die Bridget Maasland aan, die reldeldel. Nou ja, en toen was hij daar weer mee klaar. En toen, want dat was dus een verwarring tussen geil en houden van. Toen had hij dat gehad. En toen ging hij weer terug naar zijn Moniekje. En toen dacht hij weer van, oh, ik ga op één knie. En toen kregen we een hele scène met, ik ga je ten huwelijk vragen, met kaarsjes en muziek en flauwekul. Nou, en toen, en nu is hij weer weg bij zijn Moniekje. Want nu is hij dan weer bij ene Sarah, een of andere opblaaspop van 25. En waarvan we allemaal weten, dat gaat ook niet lang duren. En zo gaan we maar door. Ja, volkszanger junior, dat is zo verschrikkelijk saai. Dat achter je pik aanlopen. Jongen, jongen, hé, echt. Je vader was heel veel leuker.